Jan Jacob Krediet. Ja, leuk. Ik begin een beetje met de opdracht. Sprak me zeer aan. Op die pet moet even af. Dit is voor de afronding. Dames en heren, met de nadruk op de dames. De Duitse componist Brahms spreekt mij bijzonder aan als componist. Die gebruik maakt in zijn Zigeunerlieder van de volgende tekst. Van de hand van George Friedrich Daumer, een Duitse dichter en filosoof. O vrouwen, hoe verrukken zij het hart. Ik zou al lang monnik zijn geweest, waar het niet dat er vrouwen waren. Op die tekst is mijn hartekreet, mijn smeekbede gebaseerd. O de vrouwen, waarom wel de nacht opeisen en niet de dag, de ochtend, de middag, de avond? Want zelf getrouwd met een man en donorvader van een dochter van 19, wat heb ik respect en liefde voor de schoonheid en de oerkracht van de vrouw. Dus ik zou al lang monnik zijn geworden, waar het niet dat er vrouwen zijn. Ik spreek me dus uit en zeg, beste mannelijke leiders van de wereld, veel als seksueel verstoorden, en de wereldbevolking van 8 miljard zielen, en spreek en zeg, de intrinsieke levensmacht ligt bij vrouwen en bij vrouwen alleen. Ik sta daar niet alleen in, velen zullen die gedachten met me delen, maar ik spreek het nu luid en duidelijk uit. De macht ligt bij vrouwen. Waarom dan alleen de nacht opeisen en niet de politiek, het landsbestuur, Europa, de wereld? Of dames, is het misschien een vrouwendingetje? Nijd, dat zou kut zijn. Vooral voor de vrouwen zelf. Want ook ik ben een oudere man, mag zijn, ik ben Jordaandichter en meer, veel meer. Maar ik zou al lang monnik zijn als er geen vrouwen waren. Wat ook zo aardig is, ik moet nu even de techniek opzoeken, maar het gaat wel lukken. Dit is de tweede, dat is een kleintje. En het grappige is, u kent het allemaal, wat er tussen de slaap- en de waakmomenten gebeurt, hè? Dat zijn unieke momenten. En toen kwam de volgende binnen. Vergeetachtigheid. Ik zou wel eens willen weten, waarom weet ik niet meer wat ik wist? Waarom zoveel vergeten? Waarom steeds minder weten? En straks ook niet meer weten wat vergeten is. Ja. En dan ga ik afsluiten met wat ik samen met mijn dochter aan actie heb ontwikkeld. Dat is namelijk Make Amsterdam Clean Again. En ik heb het ook opgedragen aan 750 jaar Amsterdam. Ik dacht, ik doe het even grappig. Een lichtje erbij. Ik laat het niet flikkeren, want het zou zo afleiden. En hij is te koop, €15. En de opbrengst gaat naar het goede doel. 750 jaar Amsterdam. Make Amsterdam Clean Again. Ik kan het wel van de daken schreeuwen van Amsterdam en de schreeuw van de Dam ver overstijgen. Ook die van Van Gogh, Munch en vele anderen. Make Amsterdam Clean Again. Deze hartekreet is ook mijn cadeau aan 750 jaar Amsterdam. Mede namens mijn dochter Julia. Wij samen schreeuwen, Make Amsterdam Clean Again. Wij gaan niet in op de viezigheid en vuiligheid, maar juist op de schoonheid van Amsterdam. Dus wij schreeuwen, Make Amsterdam Clean Again. Lieve Amsterdammers, lieve Nederlanders, weet, wie de smerigheid niet ziet van Amsterdam, heeft ook geen oog voor de schoonheid. Dus
Make Amsterdam clean again. Jan-Jacob Krediet, in dat laatste boodschap, die vind ik, sluit ik me helemaal bij aan. Het is pauze.